Dit is degene die ik heb uitgekozen. Kijk nou hoe leuk ze zijn. Echt. Oh my god. Oh nee. Dit is het cadeautje. Surprise! Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe weekvlog. Het is vandaag dinsdag. En wij gaan vandaag geen idee wat we gaan doen. Maar we hebben gewoon gezien om lekker buiten iets te doen. Mildy is nu eventjes naar de apotheek. Die moest eventjes wat ophalen. Dan gaan we eventjes pakketjes op de post doen. En dan gaan we denk ik buiten ergens een soort van picknick of zo. Ik heb geen idee wat we gaan doen. Maar het is zulk lekker weer. Het is 14 graden volle zon. En we hebben gewoon zin om lekker naar buiten te gaan. We hebben ook de auto vandaag. Dus we kunnen ook wat verder rijden. Miel wilde volgens mij ergens heen. Ik zei van we kunnen ook picknick in de duinen. Maar dat wilde die niet. Dus geen idee waar we heen gaan. Maar ik heb er in ieder geval heel veel zin in. Als je de vorige weekvlog hebt gezien. Dan weet je misschien dat ik mijn haar had geverfd. En ja, die gloed zit er dus nog een beetje in. Dus let alsjeblieft niet op mij. Ik ben echt zo bleek als de pest. En mijn haar is ja, best wel donker voor mij. Maar morgen komt Sanne, vriendinnetje van Dagmar. En die gaat mijn haar weer blond verven. Dus daar ben ik echt heel erg blij mee. Maar goed, deze week ga ik sowieso allemaal leuke dingen doen. Morgen ga ik mijn haar verven. Donderdag ga ik een shoot doen van Janie. Want die is zwanger. Vrijdag ga ik met Roos naar Amsterdam gaan foto's maken. En van het weekend heb ik de baby shower van Janie. Dat kan ik nu wel zeggen. Want ja, dat kan ik nu zeggen. Zondag is de baby shower van Janie. Dus dat is ook heel erg leuk. Dus ja, daar heb ik heel erg zin in. Dus ik ga jullie lekker meenemen. Ik ga eventjes wachten tot Miel terug is van de apotheek. En dan gaan we kijken waar we naartoe gaan. Maar eerst pakketjes inpakken. En ik heb een nieuwe tas bij me. Deze van Nuno. Die heb ik in de vorige week nog laten zien. Dat ik die nieuwe heb gekregen van hun. Echt heel erg blij mee. Dus die heb ik ook bij me. Dus ja. Woensdag en Sanne komt zo meteen, dus vriendin van Dagmar, maar die is ook kapster. Die gaat mijn haar verven. Ik zal even een soort van kleine before laten zien. Maar het is echt best wel donker geworden. Maar ja, de laatste keer dat het geverfd is, heeft Sanne het ook gedaan. Was in oktober volgens mij of zo. En nu gaat ze dus vandaag weer doen. Mijn oma die is net geweest, heeft een klein stukje van mijn haar geknipt. Ik weet niet waarom, ik had ook op Sanne kunnen wachten, maar goed. Dit is nu mijn haar, dus before, best wel donker. Daar is ze. Ik ga even de deur open doen. Oh, Hanne, we hebben het ook voor 5 euro verven. Het is vandaag donderdag. Het is nu 11 uur. En ik heb gisteren mijn haar natuurlijk niet meer gefilmd. Maar ik heb het eigenlijk ook niet meer echt losgedragen. Want ik kreeg gisteravond sporten. En het zit nu weer in een knot. Morgen ga ik foto's maken met Rosa in Amsterdam. Dus ga ik mijn haar helemaal mooi stijlen en doen. Dus dan zal ik wel het eindresultaat even goed laten zien. Maar het is in ieder geval weer lekker blond. Ik weet niet of jullie het kunnen zien nu. Maar het is echt weer een stukje blonder. Dus daar ben ik heel blij mee. Het is wel echt een heel stuk korter. Maar mijn oma die was hier gisteren eventjes met mijn moeder. En die zei van ja, ik knip je puntjes wel. Maar er is echt best wel een groot stuk af. Maar ja, het is nu wel allemaal weer even één lengte. Want eerst had ik echt van die sprieten onder. Nu is het gewoon helemaal recht. En lijkt ook weer veel dikker. Dus ja, daar ben ik op zich wel blij mee. Nu ga ik het gewoon eventjes goed aan laten groeien. Zodat ik met de zomer gewoon mooi haar heb. Maar ik ga vandaag naar Jane toe. Jane komt mijn schokje ophalen. Ik denk dat ze hier over een uurtje ongeveer is. En dan ga ik van haar een zwangerschapsshoot doen. Jane die is zwanger. Is eind maart uitgerekend. Dus nog 3 weken ongeveer. En ze wilde heel graag een zwangerschapsshoot. En Milan had thuis van die witte doeken en van die fotostudiolampen. Dus ze had gevraagd of ik het wilde doen. En dat wilde ik. Het lijkt me heel erg leuk. Dus die komt me zo meteen halen met alle spullen. En dan gaan we bij haar thuis gaan we die shoot doen. Maar er zijn gisteren 2 hele leuke pakketjes binnengekomen. Dus die wil ik eerst nog eventjes aan jullie laten zien. Sorry voor de achtergrond. Echt een bende. Is echt niet normaal. Er is trouwens nog een pakket binnengekomen. 3. Deze vaas. Ik had natuurlijk van de week verteld. De buren zijn echt wel heel de week aan het boren en aan het doen en aan het kloppen. Maar ik hoop dat jullie niet te erg horen. Ik had natuurlijk in mijn vorige weekvlog verteld dat ik een vaas had gekocht bij Westwing. Maar dat die kapot was aangekomen. Maar ik heb een nieuwe gekregen. Dus deze. Ik vind hem echt super mooi. Beetje oud roze. Ik heb ook pluimen besteld om erin te doen. Zodat ik hem hier zo naast mijn spiegel leuk kan neerzetten. Maar zodra dat binnen is en klaar staat en zo, zal ik dat allemaal wel laten zien. Maar ik heb dus echt een super leuk pakketje gekregen van een Instagram account. Als jullie Zoe volgen, dan hebben jullie het misschien al bij haar gezien. Ze had ook een super leuk kettingje gekregen met zwart. En ik heb er ook eentje gekregen, maar dan
met een kleurtje die ik heb uitgekozen. Dit is het Instagram account. Ik zal het Instagram account ook wel eventjes in de video linken en in de beschrijving zetten. Maar wat zij dus doet, is zij maakt van oude Chanel knopen. Maakt ze dus bijvoorbeeld armbanden of kettingen. En ik heb er ook eentje mogen uitzoeken. En ik ben er echt onwijs blij mee. Ik ga hem ook gelijk omdoen, want ik heb nog geen kettingen om. Dit is degene die ik heb uitgekozen met oranje. Ik weet niet, ik vind oranje gewoon echt een super mooie kleur. Ik heb ook een ring met oranje. En ik heb zometeen ook iets heel erg leuks nieuws gekocht met oranje. Maar ik ben hier gewoon zo blij mee. Ik vind hem echt onwijs mooi. Ik ga hem gelijk eventjes omdoen. Kijk, dit is hem. Ik vind hem echt zo mooi. Ik vind het mooi met het goud ook en dat oranje samen. Ik ben er echt heel erg blij mee. Linkje daarvan zal ik dus in de beschrijving zetten waar je dit dus kunt kopen. Mijn camera die heeft echt een beetje kuren. Het lijkt ook echt super blauw, terwijl ik heb geen idee. Deze had ik dus gekregen, maar ik heb ook nog iets zelf gekocht. Weer op Vinted. En het zijn weer schoenen. En ik ben er echt super blij mee. Dat zijn namelijk deze. Dit zijn de schoenen die ik op Vinted heb gekocht. Het zijn de Balenciaga Trek en dan de oranje. Ik heb niet zo heel veel verstand van welk nummer, bla bla. Ik weet dat het Trek zijn met oranje en wit. En ik vind ze zo ontzettend gaaf. Ik had een maandje geleden ongeveer heb ik al de Triple S via Vinted gekocht. En dat beviel me zo goed. En ik zat toen heel erg te twijfelen tussen deze en die ander. Toen had ik toch voor die ander gekozen. Maar ik kreeg deze gewoon alsnog niet uit mijn hoofd. En ik wil ze zo graag hebben. Dus ik heb ze alsnog besteld via Vinted. Ze had ze echt bijna nooit gedragen. Echt heel erg chill. Ik heb ze dus in een maatje 35. Ik heb mijn triple S heb ik ook in een 35. En dat zit gewoon echt perfect. Dus ja, ik ben er echt heel erg blij mee. Binnenkort komt er nog een paar schoenen binnen voor een samenwerking, voor een giveaway. En wil ik nog heel erg graag aankomende zaterdag de blauwe Jordans bestellen. Er komen nieuwe blauwe Jordans uit. Of althans, er komt een release of een extra uitgave, zeg maar, komen ze opnieuw uit. Die wil ik heel erg graag kopen. En dan stop ik echt eventjes met schoenen kopen. En als die blauwe Jordans deze zaterdag niet lukken, ga ik ze niet ergens anders kopen. Oh, ik ben echt zo blij met die ketting. Maar goed, deze dus. Maar ik moet echt even gaan stoppen met schoenen kopen. Maar ik wilde deze gewoon echt nog super graag hebben. Dat was dus weer even een update van alles wat ik heb gekocht. Ik heb echt een hele simpele outfit aan vandaag. Deze trui is van Lovis en gewoon een sportlegging. Want ik dacht, ja, ik ga toch heel dag van haar foto's maken. Dus dan hoef ik er niet zo op en top uit te zien. Ik had ook geen zin om mijn haar te doen. Want ik wil dus echt minder hitte gaan gebruiken. Ik had dus gezegd van ja, ik wil echt stoppen met hitte gebruiken. Nou, dat is niet gelukt. Maar ik wil het wel echt gaan minderen. Dus de dagen dat ik gewoon niks doe, doe ik gewoon lekker een knot in. Ga ik niet mijn haar stijlen voor niks. Want ja, dat boeit toch niet. Ik ga even lekker mijn schoenen aantrekken. Want daar heb ik zin in. En eventjes alles klaarzetten. Ik ga ook gender haar make-up doen. Dus ik ga ook eventjes mijn krultang meenemen. En eventjes make-up meenemen. Kijk nou hoe leuk ze zijn. Echt, ik ben zo verliefd. Ik snap ook echt heel goed als heel veel mensen ze heel lelijk vinden. Dagmar bijvoorbeeld vindt ze vanaf boven echt vreselijk. Maar ik vind ze zo leuk. Ik weet niet, ik vind dat oranje erbij ook heel leuk. Met de sportlegging lijkt het wel helemaal als ik hardloos schoenen aan heb. Maar ik vind ze echt geweldig. Nou, we hebben de fotostudio in elkaar geflanst. Ja, ik vind er heel professioneel uitzien. Jane die heeft... we gaan nu haar haartjes... we gaan nu haar make-up doen. We kunnen ook nog projecteren op Ibiza als we willen. Daar met dat groene doek. Ja, helemaal leuk. Nou, we zijn aardig uurtjes wat verder. Hoe laat is het? 5 uur of zo? Ja. 4:57. En we hebben al best wel veel foto's gemaakt. En we gaan nu eventjes wachten tot Wessel thuis is. Die is als het goed is bijna thuis. En dan gaan we een foto met hem. Met Wessel en Jane samen maken. Want ja, we zijn een beetje inspiratieloos nog voor Jane alleen. Dus er zijn ook gewoon foto's bij dat ik denk, waarom praat je daar? Hou gewoon je mond. Ja. Dan gaan we ze even bewerken. En dan wordt het een hele mooie foto's. Niemand weet dat het gewoon in huis gemaakt is. Nu wel, want nu heb jij het gezegd. Het is vrijdag. Vrijdag. En ik ben met Rosa. Maar ze zit even in haar bejaardes. Ik wacht even. En wij gaan vandaag de foto's maken. Ik had vanmorgen niet echt gevlogd. Ik had een beetje haast. Maar we hebben eindelijk de parkeergarage gevonden. We hebben er best wel lang over gedaan. We hebben er, hoe laat is het nu? Het is nu 10:50. We hebben er na een uur. We hebben een half uur gezocht. Ja, we hebben denk ik echt een half uur gezocht naar deze plek. Maar we hebben hem gevonden. En we gaan lekker foto's maken. Woehoe! Op heel deze plek. Want ze hebben hier allemaal leuke dingen. Ze hebben weer een hek neergezet. Zodat je niet helemaal naar boven kan. Ik denk niet dat je het goed kan zien. Maar hier staat een hek. Dus we gaan maar gewoon met de benen wagen.
Alleen, kan ook ik ga hem even omkleden. En ik heb trek. Oh. Eerste. Oh, ik kan trouwens nu eindelijk mijn haar aan jullie laten zien. Dat had ik natuurlijk nog niet laten zien. Kijk, het is echt heel blond. Heel blij mee. Wel kort, maar het is wel weer dik aan de onderkant. Dus voor de mensen die altijd haten op mijn haar, ik ben er nu wel blij mee. Dit is de eerste outfit. Mijn nieuwe schoenen. En mijn nieuwe tas. En we gaan lekker een fotootje maken. Wordt nu de derde outfit. Outfit 1 was bij mij niet zo'n succes. Outfit 2 wel. We gaan nu naar buiten. Dus ik heb mijn lange jas aan. Are you ready? Ja, oh, hij zit denk ik in mijn jas. Ik dacht al, waar is dat? Ja. Gevonden. Die gaan we zo even op ons spiegeltje gooien. Ja, ik heb wel heel erg het gevoel dat nu mijn make-up alweer helemaal vlekkerig en lelijk is. Maar dat is echt wel niet zo. Bij mij zie je gewoon mijn imperfecties heel erg. Because I have them and you don't. Ja, iemand heb. Jij bent er? Ja. Oh, waar is jouw tas? Jouw rough tas. Neem jij je camera mee? Ja. Ik ook. I got a nice bag. A new nice bag. You going inside. Bye. Ik zal meteen een twinning foto maken. Met wat? Met essentials truien. Ja, zullen we dat doen? Dat kunnen we in de lift. Echt yes. Ja, snap. Ik wil ook nog een TikTok maken. Twinning is winning, motherfuckers. Ik heb nu trouwens roze door essentials trui aan. Ik heb ook, I'm in love. Ook nog eentje. Oh. Met een witte broek. Mijn nieuwe Balenciaga. En dan doe ik mijn... Jacquemus de vriendmallen. Oké, ik ga jullie deze keer meenemen met foto's maken. Ik had net mijn camera meegenomen, maar helemaal spontane error. Helemaal vergeten te filmen. Dus wat ga ik nu doen? Het is 2:15. Ik ga ook steeds meer trek. Ik ook. Zullen we straks Mackie doen? Nee, ik ga niet naar de Mac. Maar we kunnen wel naar de KFC of zo. Gadver. Vind ik zo goor. Burger King. Ja, dat kan wel, maar... Ik moet even kijken of dat ik nu aan de buurt zit. Maar ik ga niet naar de McDonald's. Ik vertik het. Boring. Zo vind je dat maar. Kijk, net dit leuke fotootje geschoten. Kijk, met deze blazer erop. Dit leuke fotootje geschoten. Dit leuke fotootje geschoten. Ik weet niet of dit wel lang genoeg is. Als het bij mij lang genoeg is. Maar ik heb een andere aan. Oh, die. Ah, dat zou vast wel goed zijn. Het zal wel goed kunnen. Leuk fotootje. Dus we zijn helemaal op dreef. Bij de eerste outfit dacht ik al, wordt het zo'n dag, hou alsjeblieft op met mij. Oh nee, ik had juist bij de eerste dag, bij de eerste foto al gelijk, dat ik dacht ja. Nee, dat dacht ik zeker niet. Daar werd zeker mijn humeur slechter van, maar het is weer back on track. Ik vind mezelf wel ouder lijken met kort haar. Ja joh. Ik lijk nu 26 of zo. Ik lijk steeds 16. Oké. Watch and see. Hoe zeg je het? Ondertussen zijn we nou een stuk of 6 TikToks verder en klaar met foto's maken. We staan nu bij de Burger King drive-thru om even een patatje te halen. Oh, volgens mij komt ze net brengen, dus heel ongemakkelijk. Ik ga wel even. Hi, hallo. Ja, ja. Kijk eens dames. En we hadden ook nog een kleine patat. Ja, zit erin. Oh, top. Dankjewel. Dankjewel. Ja, het begint te komen. Got it. Het begint te komen. Dus, we got our drinks. Chop, chop. Ga even lekker opeten en dan gaan we weer zoehuizen. Dacht ik, oh, appetijtelijk, heel appetijtelijk ziet het eruit allemaal. Oké, dit wordt mijn eerste keer in mijn leven Burger King. Zo ongeveer denk ik. Ik vind echt deze cheeseburger zo lekker. Rosa zegt dat deze lekkerder is van de Mac dan van de Mac. Oeh, lekkerder dan die van Five Guys of dat niet? Nee. Zo, ziek augurken.
vind ik niet zo appetijtelijk. Oh, er zit mosterd op ook. Vind je van de merk wel lekkerder? Ja? Ja. Ik echt niet. Ik vind deze... Oh my god! Oh nee! Oh mijn god! Ik heb een witte broek aan. Oh nee. Een druif. Doe je druif. Zit er geen servetjes bij? Nee. Oh, ik heb een mondkapje. Wacht. Eeuw. Het lijkt wel vogelscheid. Wat zonde. Gaat dit eruit? Denk ik niet. Ik weet het niet. Mosterd, gaat het eruit? Wie doet er dan ook weer mosterd op zijn hamburger? Magnifiek. Gelukkig heb ik straks op station een lange jas. Dan ziet niemand het. Ja. Ik vind die van de McDonald's echt lekkerder. Ja? Ja. Vind je niet lekker? Ik vind mosterd niet zo lekker. Oh. Ja, en er zit echt tering veel mosterd op. Ik vind dit echt de best gewoon. Mij niet bellen. Mij wel. Oh, je mag echt mijn andere cheeseburger hebben. Echt? Ja, bal. Vind je het echt niet lekker? Nee. Komt wel die mosterd. Die mosterd. Oh. Hij is wel een beetje zierig. Ja. Nee, heerlijk. De buikpijn gaat gelijk weg ook. Oh, ik krijg een buikpijn van. Vind je het echt niet lekker? Nee. Nou, wat een raar. Ik ben niet appetijtelijk. Het is vandaag zondag en gisteren heb ik eigenlijk niks gefilmd omdat ik gisteren echt moe en brak en alles tegelijk was. Zondag of vrijdagavond hadden we een kleine verjaardag van Nigel. Hij vierde het als een silence disco met een klein groepje. Hij vierde zijn verjaardag in allemaal groepjes. En ja, we hadden silence disco, was super leuk. En vandaag heb ik de baby shower van Jane. Zelf weet ze dat nog niet. Afgelopen donderdag ben ik natuurlijk foto's met haar gemaakt van haar zwangerschap. En vandaag hebben we haar baby shower. Het is wel iets anders dan normaal. Want normaal heb je natuurlijk baby shower super groot met allemaal mensen. Maar bij haar is het nu zeg maar dat de familie is allemaal via Teams. En er komen er volgens mij 2 of 3 vriendinnetjes echt bij haar thuis. Dat ze niet helemaal alleen achter de computer zit. Dat er wel nog een beetje gezelligheid is. Maar de rest is allemaal dus via Teams. Ik heb wat roze aangetrokken voor de baby shower. Want ze kreeg een meisje. Ik moest nog eventjes wat uitprinten. Oh, dat is wel heel groot. Ja, ik moest nog eventjes wat uitprinten. Dus ik ben nu even bij mijn vader. Zo, spraakgebrek. Dan ga ik naar mijn moeder toe. Ga ik daar eventjes de cadeautjes inpakken. En dan ga ik naar Jane toe. Naar Janie, haar moeder. Ga ik daar naartoe. Want daar komt Janie heen als verrassing, zeg maar. Hier, die is nu nog bij mij thuis met Dagmar. En ik ga vanavond gezellig met Keir eten. Dus daar heb ik ook heel veel zin in. Ik heb vandaag aan. Ik zal het even laten zien. Mijn Jacques Mustas. Deze winterjas van Zara. Truis van Lofies. Deze broek van Zara. En mijn triple S'jes. Dus... Nou, ik ga kijken hoeveel ik kan filmen. Of iedereen ergens film wil. Janie denk ik wel. Maar de rest heb ik geen idee. Dus ik ga kijken hoeveel ik kan filmen vandaag voor jullie. En dan, ja. Ik heb echt heel erg... Ik ben echt heel erg benieuwd naar de baby shower. Het wordt mijn allereerste baby... Nou, dat is niet waar. Van mijn tante vroeger ook. Maar wel eerst baby shower van vriendinnetjes. En we moesten dus, zeg maar, als je een cadeautje had. Moest je een foto van jezelf van vroeger... Moest je uitprinten en dan op het cadeau doen. Dat ze dan eerst moest raden, zeg maar, wie de baby was. Dus van wie het cadeau was. En dit is mijn babyfoto. Ik heb er eentje gedaan waar ik nu echt totaal niet meer op lijk. Want ik dacht, dat is grappig, want dan kan ze het bijna niet raden. Te cute. Oké, nou, die heb ik bij me. Moet ik eigenlijk nog iets uitprinten. Ja, dat ga ik ook even doen. En dan ga ik naar mijn moeder cadeautje inpakken. Dit is het cadeautje. Ik heb mijn foto eraan gehangen. Ik heb gewoon een paar dingen van Zwitserland. Dit is een nachtlampje. En dit is een foto die we donderdag hadden gemaakt in een fotolijstje. Dus ik ben benieuwd wat ze ervan vindt. Oh, wauw. Hoeveel is ze hier? Nou, ik zit in mijn deur. Oh, ik kan even kijken. Ja, tot ziens. Nee, jij filmt wel. Ja, ze filmen allebei. Zeker weten? Ja, allebei. Ja, maar ik zag wel haar. Ik zag Ken 3. Ja. Surprise! Oh. Oh. Hey. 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 Hey.
Nee. Hij zei wel niks. Wat ga je aan doen? Ik zei wel. Mami trainingspak aan. Ik zeg ja, maar ik denk dat je mijn dingen ziet. Oh, oké. Maar verder zijn die op internet. Het is vandaag maandag. En zoals jullie misschien kunnen zien, ben ik echt net wakker. En echt. Heel erg bleek, zie ik nu. Ik ga straks lekker zelfbruinertje op doen. Maar ik ga nu even naar mijn vader. Pakketjes voor Fiel inpakken. Het is echt nog best wel vroeg. Het is kort voor 10 of zo. En ik neem even dit Zara pakket mee. Vandaag hebben we dag waarin ik video opgenomen. Vanmorgen toen ik wilde filmen was mijn camera uitgevallen. Dus ik heb eventjes mijn oplader van mijn vader meegenomen. Want die lag nog daar. Maar we hadden dus sushi gekregen voor een mukbang. En die hebben we opgenomen en allemaal vragen beantwoord. Maar het was zoveel sushi dat we dus nog over hebben. Nu avond. Dus we gaan nu verder eten als avondeten. Het was zo lekker. Het is echt hele lekkere sushi. Het ziet er ook echt heel mooi uit. Dit gaan we nu eventjes verder opeten als avondeten. Vanavond komen Zoe en Milan ook slapen. Want we gaan morgen de 10.000 calorieën challenge met z'n vier opnemen. En moeten we vannacht om 12 uur mee beginnen. Dus ja, die blijft slapen. Ik ben heel erg benieuwd. Afgelopen twee keer is het me niet gelukt. Dus ik hoop dat het me deze keer wel gaat lukken. Maar we gaan nu deze heerlijke sushi even opeten. Zit het wel vol?